Hey jongens. Hoi. Oh hey, een robot. Hallo. Hallo. Hoi. Waar ben je? Ik ben Erik en dat is Melvin. En wat doe je? Legertje. Ik ben een robot en hij is de commandant. Commandant, dan moest je wel wat strenger zien. Ga ik niet doen. Nee? Nee. En wat Bradje hem dan krijgt, hey? Hoe gaat zoiets? Wij zijn Star Wars karakters en dan vechten we tegen zombies. Hey joh. En als ik dan deze opdoe, dan kan ik gewoon door bosjes heen lopen. Wat zou er snel met die ding op? Als ik gewoon mijn kleppen naar beneden doe, dan kan ik gewoon door bosjes heen lopen. Want dat doet geen zeer. Kan ook. Onzichtbare zombies die gaan dan onzichtbaar zijn. Die zitten bijvoorbeeld achter de been. Ja. En ik Hey, en ben je een beste vriend? Ja. Hoe lang al? Sinds de peuters En wat doen beste vrienden altijd? spelen. Ja, als je groot bent dan. Als je groot bent dan weet ik niet. Aapje drukken! En waarom is hij die beste vriend? Omdat hij hard kan rennen. En hij houdt veel van spelen. Zo. Kijk. Een mooie muur. Niet kapot. En waarom is hij die beste vriend? Omdat hij vaak voor goede ideeën komt. Auw, auw. Hij heeft goede ideeën. En je soms praat. Ja. Wat? Ik doe altijd heel grappig in de klas en dat vindt juf telkens niet leuk. En jij wordt soms wel uitgemaakt voor 3 rek. Een mondje. Voor 3 rek. Dus hij Dit geeft vind je ook net leuk. Ja. Wat zou hij dan? Hij zegt altijd, hey, 3 Rick. Nee, het zei juf. 3 Rick? Ja, juf. Wat is 3 Rick? Jij. Omdat ik 1 keer per ongeluk de E had omgedraaid in plaats van 3. Dus daar. En de pestjuf die nog altijd mooi. Ja. Nou, niet vaak. Ja, wel.